Hollandse Duinen, het beoogde nationaal park aan de Zuid-Hollandse kust, is in de race voor de titel Mooiste Natuurgebied van Nederland. De komende drie jaar wordt nog gewerkt om het nationaal park op te richten. De gemeente Westland is een van de elf partijen die hier een bijdrage aan levert. De drie gebieden met de meeste stemmen krijgen een bedrag van 300.000 euro voor investeringen. Ook zal het ministerie van Economische Zaken deze gebieden internationaal promoten als iconen van de Nederlandse natuur. Tot maandag 31 oktober kan worden gestemd via de website www.moissenatuurgebied.nl.